Het grote moment voor deze bejaarde mensen is aangebroken en vol bewondering zien zij het Nijenjacht nu eindelijk ook in hun eigen woning. Ja, toen er geld te verdienen viel, was het een heel andere zaak. En dan kom je in die nieuwe vorm en dan worden dat volle weer in vakjes verdeeld. In Friesland was het PEB, het Provinciaal Elektriciteitsbedrijf, dat waren opgericht in 1916. We gingen er al jaren wel wat mee, wat elke rieke stroom en de prijs was bepaald door een bedrijf wat eens geen winstmeidje woe. Het PEB is in 1994 oorgegaan tot nu. En in Ingen winnen we alle binnen kwijt. We zitten nou net meer met het Nijenjacht, maar in een nieuwe tijd. Dit is Piekersziel tussen Driels en Blauwhoes. Daar staan nog de oude stroompjeltjes waar Friesland graatvol met steen had. Het staat er nog als monumentje. Om u te begeleiden bij het vertellen van die geschiedenis en ik de teleurgang van het PEB. 'S Avonds, wanneer deze grote lichtbron achter de horizon schuil gaat, dan gaan vele handen naar schakelaar of wandcontactdoos en is er weer licht. Overal waar licht gewenst is, wordt met elektriciteit licht getoverd. Hier begon het in 1916. Later kwam de centrale midden in Ljouwert. Er werken een soort mensen in een heel plezierige sfeer. Hoe nemen wij dat ik alweer? PEB, Paken en Beppe? Laten we hier eens een kijkje gaan nemen. Die centrale die draait op stookolie en steenkool. Skippen vol steenkool kwamen aan en waren lost. Die steenkool was naar de kachel viert. En de kachel stier dan weer in verbinding met de turbo die er stroom van maken. Een bedrijf dat constant in ontwikkeling weer. Ingenieur Oebele Wienstra die wie jarenlang directeur van het PEB. Hij heeft zijn opleiding gehad in onder andere Noorwegen, zit ik in de kernindustrie, maar kwam weerom naar Friesland. Voor het PEB, voor u. Je doet het van mensen, je doet het van de maatschappij. Dat kwam heel sterk, vond ik wel, dat u training doet we, maar die grijze netverzwaring. En dan kwam weer een. De Zuidwesthoek, lange meters kabel per aansluiting. Eiland, moeilijke verbindingen. Maar goed, dat waren alle jaren hoofdelijk omslijn. Dus alle tarieven gelijk. Net meer verschillen op de eiland, dat wie zat hoe kwam. Maar dat heb ik gelukkig gauw afgeschaft. Ja, tiets wie alles boppen groens. Later kwam het meeste onder de groen. Het scheppen bleef dus gelijk. Maar we gaan in Friesland naar een peerpjel. Dit is een stukje, dat is nou uniek. Het is een monument. En dit oud hakje, hier op het treisprong, dat ziet er natuurlijk al mooi uit. En nog hij dit boven net, hij zet dat monument beneemt naar een gemaaltje, een piek en een hisse poel. En dat is natuurlijk hartstikke mooi voor de liefhebber. Dit is Hans van der Zee van Nijenziel. Opname, buurvrouw.
Zijn hele leven had er werken voor het PEB. Hij is krek met pensioen bij het NUON. Je kwam de peel in, maar je kon Gerald 3 steken weer. Je klom de peel in. Ja, wij zelf omheen hadden. Ze vroeger zit de Bob in die peel ik zeker ringen. En als die steken weer, dan moest je er omheen. Nou, daar gingen we klemskaatsen voor. Klimschaatsen. En dan, als ze daarop hingen, en dan komt die punt aan de onderkant erin, dan kon er nooit verglieden. Nee. En dan kan je wel rustig omheen klemmen. En dan doe je de gordel. Die doe je zomaar peel. Ja. Gewoon dan bloei je bij de peel. Hierom. Ja. Ja. Want als je achterover vallen, Ja. dan ben je wel enkel voor steken. Ja. Dus je moet er wel het kapje erbij horen. Ja. Nou, zo roen je dan omheen. Nou, maar dan deed je wel los. Nou, dan die er weer omheen. Nou, dan die wel los. En die weer omheen. En zo staat hij omheen. Beweer en wind. En je kon rustig, dat is het voordeel dat je in een houten peel zit. Dan kan je de stroomtreden op beet pakken. En daar viel je wel niks van. Maar je moet net 2 beet pakken. Nee, Want dan komt het net goed. Maar wat dienen ze daar eigenlijk bij het PEB al jaar? We maken aansluitingen voor de woningen, voor bedrijven, voor verlochting. Wij gingen toen ik naar die tijd dat mensen verhuizen. Dat moest alle jaar opgenomen worden. Dus als je vertrokken, moest er iemand heen. Meterstand opnemen, eventueel uitsluiten. En als er weer naar kwam, moest je er weer heen om aan te sluiten. Wie had ik bij staak? Nu sta ik wie ik. Alle flatten in Snits moesten systematisch de lamp verwisseld worden als je afvalbranden worden. Ja, die had ik bij de taak van u. Uitsluiten. Nu zitten we in een kassobureau voor. Maar ja, dat doen wij bij de doel langs. En dan misschien wat we wat zien kwamen. Iedereen komt terugte. Iedereen die bellen en die krijgt antwoord op een vraag. Keuren netjes. Geen wachttijd. Die we dan zitten we alles wat hebben. Maar het bedrijf op zichzelf stond hartstikke aan midden in Friesland. Het weer voor iedereen. En ik denk dat heel belangrijk weer die tijd. Cor Smit wie directeur van het PEB, technisch directeur. Hij kwam van Den Haag, letter van Hengelo. Hij kwam dus van Boeten, maar ontdekt dat het PEB toch wat een speciaal bedrijf wie. Nou, in de eerste plaats denk ik dat dat ook een beetje te maken heeft met de opvattingen van de Friezen als het gaat over een provinciale instelling. Het is van u. Het is van ons, ja. Ik denk dat met name ik kwam uit de districtsmeisken. Die is vrij dicht bij de klanten staan en altijd kleerstaan dat er storing weer of hulp nodig weer. PEB stiet midden in Friesland, maar het personeel stond ik midden in Friesland. Een mooi bedrijf met een efficiënte organisatie, met een relatief klein personeelsbestand en dat typeert die efficiëntie in de organisatie. Wiegel Spruts doet bij het 74-jarig bestaan van het PEB in 1991. Cadeautje in, dames en heren, en het is op zichzelf heel gek dat het provinciaal bestuur het PEB een cadeau geeft. Waarom? Omdat het ons eigen bedrijf is. Het PEB is van de provincie. Ik heb die verhouding altijd als plezierig ervaren. Er weer wel kritiek natuurlijk en soms wel wat onterecht, maar dat weer dan ik vaak terug onbegrip. Maar over het algemeen hebben wij hele goede verhoudingen met de steden aan. En nooit problemen aan over moeilijke dingen of zo. Dat doet mij haast denken is dat zij dan precies dingen wat Jim zijn dat er gebeuren moet. Dat kan ik wel omdraaien natuurlijk. Op afstand is er dan nog een provinciaal bestuur, een college van DS, wat op gezette tijd natuurlijk ook zijn beslissingen nemen moet. Maar het is wel een beetje, dacht ik, altijd een ver van mijn bedshow geweest. Jouke van der Zee wie altijd ambtenaar van energiezaken bij de provincie. Hij is nu steerlid van de Partij van de Arbeid. De provincie kreeg in die tijd 200.000 goenen per jaar uit de pot van het PEB. Dat was dan het dividend. En dat kwamen alle jaren waar dat braaf voormaken. En had er geen spul weer over de hege tarieven of zo, dat zal misschien ook wel een keer gebeurd zijn. Nou, dan roept dat al wel. Je moet wel aan de zwarte kant van de cijfers blijven, dat wel. Maar we hebben nooit naar winst streven.
Maar om het feestelijk karakter van deze dag te onderstrepen, kan ik u met veel genoegen meedelen dat de tarieven voor groot- en kleinverbruikers met ingang van 1 mei jongstleden in ons voorzieningsgebied met 3% zijn verlaagd. Maar twee zaken niet net helemaal sporen. Allereerst, er wie een centrale in Ljouwert, maar die wie te liets en er moest een nijen komen. Nou, dat smeert nogal wat discussie op. Er wie zelfs een protestsong van Doer de Veeman. Centrale. En Opendiek van Veen die hier een prachtig plan. Van Krevelen die wie al gauw zien man. De gemeente rie die geen kar. En nog hebben we een centrale ohne burgermen. Maar wij balen van die centrale. Nou is Spartonus helemaal bedon. En nog steeds je dat grote stroomfabriek. Een monster van beton gelijk. Wij hienen dat ding net nedergaan. Want de stroom gaat dags naar Grangerland. Wij balen van die centrale. Nou is Spartonus helemaal bedon. En op wetter is de broodse wies. Het zicht is rom en de mens is blied. Nou stiet dat ding hier grauw en grut. En dus krijgt dat er maar volle liedser wordt. Wij balen van die centrale. Nou is Spartonus helemaal bedon. En het wetter is ek vrij wat lei. De visken dreuwen er maar wat bij. Een viskerman is maar kleer, want vangt er een vis dan is er al geer. Wij balen van die centrale. Nou is Spartonus helemaal bedon. En vriest het winters o zo fel. Worst op redens de Marisdel. Dan skrillen sto al gauw te bek. Want de burgerman maar is Ingrid weg. Wij balen van die centrale. Nou is Spartonus helemaal bedon. Helemaal bedon. Oh ja, wij balen van die centrale. Nou is Spartonus helemaal bedon. Maar hoe reis je wij dat ding hier ooit weer kwijt? Waar had de lading dynamiet? Wat tritsjes eron en dan een vonken. En dan weer die sneeuwwinter in 1979. Ik ging met de auto maandagochtend naar Leeuwarden. En de sneeuwploeg was net over de weg gegaan. En aan beide kanten lagen, ja, laten we zeggen, bergen van 3-4 meter sneeuw. Waar ik niet bovenuit kon kijken. Ik dacht, ja, ik kom hier in de Noordpool. Die sneeuwstorm die de transformatorhuisjes vol jagen, daar willen we inderdaad net op berekenen. We moesten even zien naar Blauwhuis. Nou, wat hier al gebeurt, hier bij Volksgeren, bij het viaduct. Nou, we vliegen dan richting Balzwart. En nou, daar ben we maar omgekeerd. Wij zijn daar nooit geweest, want wie net er kwam. De tweede dag kwam er een chef bij me toe en die zei... ja, er is iets heel vervelends aan de hand. Wij kunnen het station bij Dokkum kunnen wij niet terugvinden. Diezelfde winter, zo goed dat ik het me nog herinneren kan, hebben het leger hier ook gehad. Dan gingen we met rupsvoertuigen gingen wij door de provincie om dit soort hakjes om die te bevrijden van sneeuw. Die samenwerkende elektriciteitsproductiemaatschappijen, dames en heren, zitten midden in dat proces van herstructurering. Werkend aan een sterkere samenwerking, werkend aan een gezamenlijk beleid, werkend ook richting een meer dirigerende organisatie. Dat begon in 1991. Toen vierden we het weer Vijffeest, 25 jaar bestaan van het PEB. Maar dat toch iedereen zijn eigen partij moet kunnen meeblazen. Anders wordt het koekoek 1 zang en wordt de maat in Den Haag geslagen. Friesland had een fantastisch statuskip, de Friso. En die mochten we dan voor dit soort toelichten en wel eens een keer proeken. Dus in de zomer van 1991 hebben ze uitgebreid VN met de directie van Pegem.
En dat leidde tot het besluit van, om toch maar eens over de fusie te praten. Het wie ingewikkeld, ja. En we zien hem net met alles vermoeien. Simpelweg wie het zo, Grains en Flevoland begonnen met elkaar te praten. En toen moesten Gelderland, het PGEM, en Friesland, het PEB, ik wel. En nog jeder als Grains wie een zij kleer. In 2 jaar ontstie het NUON. Roeg wij 77% voor Gelderland en 23% voor Friesland onaandeelhouders. Maar het NUON wie in kwarte tijd een heel oord bedrijf als wat wij wend wien van het PEB. Trouwens, ik als het PGEM. NUON, dat moest wat nice worden. Maar ik, heel wat oors, dat wie de gedachte. Ja, en opzettelijk. Ik bedoel, vergaand is dat afgebroken. Hoe bedoelt u opzettelijk? Het was een expliciet onderdeel van het beleid. Het was van tevoren niet bekend? Nee. Nou, je kan natuurlijk zeggen, het is... je had het kunnen verwachten, maar dan niet zozeer vanwege hoe dat traditioneel met fusies gaat, maar meer vanwege degene die het bepaalde. Hè? Ja, het werd al volle strakker. Hè? Als wij vroeger, wij zitten in zijn district en dat doen niet alles. Henk, wat ik zie krijg al opnemen. Heel breed wie wij bezig. En dan kom je in die nieuwe vorm en dan worden dat volle meer in vakjes verdeeld. Die ene doen aansluitingen door, die zitten in de storingen, al die vakjes. En op zichzelf werd het minder leuk. Het verschil in aanpak is dat de ene die doet dat omdat er toezicht op gehouden wordt en de andere doet dat omdat iedereen stroom moet krijgen. Als wij bijvoorbeeld vroeger een aansluiting maken en we weer 2 uur kleer, dan gingen we nou een stopwerk bij ons en dan pakten we nou wat oren, denk je mooi. Nou ja, dat is er dan niet meer. Dat je in aansluitingen zit je in aansluitingen en als je dan 2 uur kleer bent, dan ga je eigenlijk net meer stopwerk. Dat is echt een proces wat hem in dat bedrijf zelf afspelen had. Hè? En ik denk dat dat ook te krijgen had, maar ja, de mensen die daar dus onder macht kwamen, om het zo maar te zeggen. Hè? Die dus ook het oorsdingen als voorgangers. Hè? Zegt de provincie er wel mee? Nou. Vitesse moest zo'n kampioen van Nederland worden, dus waar sponsoren, nou, dus wij naartoe denken maaien. En dat soort dingen sloepen er wel meer in, ja. Heerenveen profiteerde, daar doe ik wel wat van, maar goed. En toen kwam uiteindelijk voor het eerst bij het publiek, dat NUON bij de voetbalclub Vitesse in de zwerigheden kwam. Ontstoffing, dat is zelfs een paragraaf in dit boek. Ja. Lak aan conventies, hè? Dat is wel dat denk ik zo. Die relatie met Vitesse die wil omgaan als PGEM, hè? Dus daar waren al contracten. En daar kon je wel tegen protesteren, maar echt helpen die dat niet. Nou ja, en ze barren er nog heel wat. Maar duidelijk wie je enkel dat NUON hult iets verder voortkwam te staan van de meesten niet wend wien dat het PGB haar ten zeerste en dichtbij stier. Het waren een heel oorbedrijf. PGB wilde nu al. En al die hegere banen, die doen ik voor. Je vierde die onderhandelingen, dan komt het nu onder in 4 jaar en dan ben je er al net mee bij. Ja, klopt. Doet dat zeer? Ja en nee. Ik heb nog wel graag die fusie met wel tot eind 93. Maar goed, dat kwam dus net terug. Dat ging in stappen, hè? En de laatste stap was dat ze mij niet meer nodig hadden. Neem je dat de politiek in Friesland kwalijk dat je het eigen bedrijf goed leren mocht, maar net oerstappen kon? Ja, dat weer
net plezierig, net wat hij zei. Maar aan de andere kant, zeg ik het weer een politiek besluit en in dit geval vond ik het vrij bizar. Dus net dat ik er me laken, maar ik trek er de schouders op, Harry. Ja. En lekker naar nooit weer. Ja, want je had er nooit in de publiciteit hoe praat, doe. Nee. Het hier wel kennen. Ja, maar dat doe je net, vind ik. Nee, had je aan de kans gekocht worden, hè? Nee, wat helpt dat? Ik bedoel, dan keep a stiff upper lip. Het is het risico ik natuurlijk. Dat heb ik me altijd realiseerd dat je in een politiek eigen bedrijf stappen, dat je afhankelijk binnen van die politiek. De bloed ik maar in je vraag hoor. Hoe hier het misschien beter kennen? Ik ben altijd een voorstander van een provinciaal nutsbedrijf. Maar dan elektriciteit, water, gas, waterzuivering als zinhingen van het water, eventueel afval. En ik denk dat zeg maar naar Zeeland, naar Delta, dat hier denk ik een heel mooi meer nutsbedrijf wezen kan. Dat hier wel echt Fries west. Ja. Maar het probleem weer dat wij als provinciaal bedrijf ergens bij een gemeentelijk bedrijf kwamen, dan waren we gewoon weilaken eigenlijk. Dus de zandzinstelling in Friesland heb je altijd verbaasd. Tussen de gemeenten en de provincie, allereerst wat de bedrijven betrof. En wat je nou zag is dat Friegem via Edon nog bij Essent in het zuiden zit. Het gasbedrijf van Dokkum in Rotterdam bij Eneco. Het is finaal versplinterd. Jo weet er nog wat zit, wij net. Daarom vertel ik nou weer. Ja. Maar dus dat is eigenlijk je grootste teleurstelling, dat er nooit kwam. Ja. Dat vind ik heel jammer eigenlijk. Er weer een kans was om dan een onafhankelijk, of onafhankelijk, maar dan in elk geval een echt nutsbedrijf te hebben. Dus je ziet dat de onderlinge verschillen in Friesland zo groot zijn, dat wat voor de meesten het beste wie dat er net kwam is. Ja. Dit is het hart van de centrale, de zogenaamde schakelwacht, waar de stroom wordt gedistribueerd voor de gehele provincie.